Vanaf het begin van mijn carrière heb ik jullie ook al gecheckt, je weet toch? En mijn waardering voor jullie is super groot. En namens mij ook heel veel liefde wat naar wat jullie allemaal doen. Ik zie dat jullie met z'n allen gewoon strijden voor een betere oplossing. En dat waardeer ik echt. Dus bij deze expose Zwarte Piet. Is omdat je dus uit door een schoorsteen komt en dat zwart als roet is. En zwart als roet, dat komt gewoon in de schoorsteen. Zwarte Piet is ontstaan door de Zwarte Piet die door een schoorsteen zakt. Ik door een schoorsteen zakt ben ik ook zwart. Yeah. Ik denk nooit op blad van de wet wil mensen dat ik zwijg. Maar ze ontkennen de feit, ik heb respect voor jouw cultuur, maar jouw mensen wensen de mijne. Waarom zoeken we geen antwoord voor ons beiden? Shit, het ligt gevoelig als het gaat om de gekleurde types. Logisch dat we willen strijden voor gekleurde pieten. Alternatieven zijn perfect, maar jullie zeuren liever. Zeg me, is het haat of wil je liever mijn humeur verzieken? Ik ben niet heilig, ik ben niet die hypocriet, ik vierde ook het feest. Maar dat was voordat ik de feiten wist. Nu dat het lukt zet ik me in, want ik voel mij verplicht. En vecht ik voor mijn volk, het gaat niet zomaar in die strijd voor niks. Stop met die toneel, ik heb je door, maar jouw plannen die worden niet verdeeld. Ik was wel zeker lang geleden, maar ben niet meer stil. Want aan de tijd staat de zwart in een negatieve beeld. Luister, jij hebt zwart rijden, zwart werk, zwart geld en zwart werk. Realiteit voelt als een bitch als je die door die pas merkt. Maar de broeders om me heen, ben niet alleen, ik sta sterk. Young King uit de ghetto die met trots aan zwart sterft. Wij krijgen niet meer klein, ik ben al lang een stap verder. Vroeger niet naar school, toch kreeg ik domme macht kennis. En God gaf me een gave, dus nu kan ik pas tellen. Ben een rapper en familieman, en dat is vak werk. Vind het jammer voor de kinderen. Begrijp me niet verkeerd, ik wil je vis aan niet verhinderen. Maar de feiten staan geschreven en verhalen die verblinden je. Iedereen komt met verhalen, maar de mijne is veel simpeler. Oh, het is de schoorsteen waardoor je zwart bent. Hoe zit het met die rode lippen en die accent? Hoe zit het met die kroeshaar en die oorbellen? Blijf je ontkennen, betekent het dat je laf bent? Oordelen mag pas als je zelf ook de last kent. We waren stil, nu denk je zeker dat ik zwak ben. Eigenlijk wil ik je klappen net een bras bent. Maar ik blijf kalm, want ik weet ik ben een prachtmens. Ik ben een zwart mens, black man. Ik support jullie volledig, 100%. Dank je.